Talita, die glimlach gaat niet meer van je gezicht vandaag. Nee, vandaag niet meer. En ik denk dat ik de rest van de week wel blijf lachen. Maar nee, hele mooie wedstrijd gereden. Ja, ben je jezelf verbaasd? Ja, ik ben net terug van trainingskamp. Dus dan moet je altijd even kijken wat het gaat doen. Je moet ook weer omschakelen. Ik kom uit goed weer. En het is hier best wel frisjes zo. En regen, lastig parcours. Veel de power nu. Dus ja, dan is het al even omschakelen. Maar ik ben zeer blij met het resultaat. Je komt van het strakke Spaanse rechte asfalt. En dan kom je hier, die schuinaflopende kant. Die trap, die finish recht omhoog. Het was loodzwaar en je houdt stand. Ja, het was vandaag echt een loodzwaar parcours. En je moet gewoon een beetje geluk hebben met de start ook. Om goed mee te zitten vanaf het begin. Dat ging eigenlijk gelijk wel goed. Ik heb even afgewacht. Het is een lastige parcours, zwaar parcours. Dus ik denk dat ze nog wel even ze rustig aanhouden. En ik denk, ik blijf gewoon meevolgen. En op het moment dat ik dacht, van ik moet er nu voorbij, ben ik voorbij gegaan. En zo hield ik positie 2, 3, soms 4 mooi vast. Dan is het gevoel nog echt goed. En dan zie je dat de concurrentie die je verwacht, Sanne Kant bijvoorbeeld, achter je zit. Verbaast het allemaal? Ja, zeker weten. Sanne is natuurlijk een stuk technischer als mij. Dat is een van de beste rensters qua technieken. En dat heb je vandaag wel hard nodig. Maar vandaag was mijn conditie denk ik net iets beter. Dat is mooi als het WK over een week is. Ja, zeker weten. Ik kijk er heel erg naar uit volgende week. En ik zeg dat iedere keer weer. Ik ga er gewoon heen en een nieuwe weg of een nieuwe kans en een nieuwe wedstrijd. We gaan het wel zien. Ja, nou, zal jij iets anders zeggen dan wat het publiek en wat de pers misschien zegt? Als je hier tweede wordt, dan weet je dat daar ook iets mogelijk is. Ja, heel veel mensen zien mij toch wel als een concurrent en als een kanshebster. Dat ben je nu ineens ook, hè? Ja, zeker. Ik heb natuurlijk al de rode blauwe trui gepakt 2 weken terug. Maar ik ga er gewoon heel nuchter heen, zonder druk. En ik ga lekker fietsen.